Een goeie. Een goeie. Ben jou aan het waan? Zwerfvuil ruimen. Oké. Het is vrijwilligerswerk via de gemeente Opsteland. Oh, En daar ben ik ook voor verzekerd. ja hè? Anders mag het niet en daarom heb ik ook het hesje aan. Oké. En de bakfiets is ook van de gemeente. Eigenlijk alles is van de gemeente. Ja. En dat heb je als je niks meer kan doen, hè? Niet meer mag werken. Dus ja, dan ga je wat anders zoeken. Volledig afgekeurd vanwege slechte knie. Oké. Ik mag wel veel fietsen. Ja. Dus vandaar. Oké. Nou, dan is dit een mooie oplossing, of net? Ja, en ik doe ook nog bij de voedselbank helpen. Ik nog. Ja, op maandag en op vrijdag. Oké. En wat doe dan? Langs de winkels rijden we brood ophalen, groenten, eieren, melk, dat soort producten. Voor de cliënten, hè. Ja. Ja, het is dankbaar werk. Ja. Als je dan die gezichten ziet, dat doet heel goed. Dat is heel fijn. Maar wat heeft er voorheen altijd Timmerman. in? Oh, Timmerman. Ja, het liefst had ik blijven werken hoor, mag je gerust weten. Maar je wil onder de mensen blijven, dus je zoekt dat op en je gaat wat doen. En zo blijf je onder de mensen. En hoe vaak doe je dit dan? Dit doe ik elke woensdag. Volgende week doe ik het met een collega. En dan doe ik het een keer weer alleen en dan doe ik het weer met een collega. Maar is dit dan leuk? Want de best aan Oorsman rotzooi aan het opredden. Ja, het is niet leuk, maar voor de natuur moet je het doen. En daar doe ik het voor. Daar kunnen we niet zonder mee. Daar moeten we heel zuinig op zijn. En de is net echt een Friese tongval, of? Nee, ik kom oorspronkelijk uit Brabant. Aha. En wanneer is die al lang dan? Ik woon hier sinds 2005. En hoe bevalt het? Beter dan in Brabant. Ja? Ja. Waarom? Friezen zijn helemaal niet zo stug. Nee, hè? Nee, de Brabanders zijn stugger als Friezen. Oh ja? Ja. Brabant is toch altijd van het feest en saai. Ja, maar toch zijn ze stug. Iedereen denkt dat ze schappelijk zijn, maar dat is dus niet zo. Mijn koers hier werk vinden of? Nou nee hoor, ik ben hier naartoe gekomen. Toen was ik al in de ziektewet. En ja, ik heb wel werk geprobeerd te vinden, maar het kwam er niet meer aan. Maar dan moet je ziektebeeld opgeven. En dan zegt een werkgever of zo'n bedrijf zegt van ja, je neemt jou niet in dienst. In het begin valt het tegen hoor. Ja, het ligt aan mij dreig. Ja. Maar ja, nu je wat te doen hebt en erop uit kan, onder de mensen bent, nou, dan heb je het weer een plaatsje. En dat is dus weer fijn. En ik krijg van de gemeente een hoop, dat scheelt ook weer. En dit is de dag, wat is nog meer doen? Nou, ik doe een beetje vissen. En dan vrijwilligerswerk bij de voedselbank. En voor de Milieudefensie, meer doe ik niet. En huishouden natuurlijk. Nou, ik zus is er nog een noffelijke dag. Ja, jullie ook?